belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. 4 politieagenten die onlangs op vrije voeten werden gesteld door de rechtbank moeten weer terug de gevangenis in. Ze worden verdacht eind vorig jaar te hebben ingebroken in hun huis. Ook zouden ze zich schuldig hebben gemaakt aan overtreding van de opiumwet en aan het misbruik maken van hun functie als ambtenaar. De 4 moeten in de gevangenis blijven, de zaak moet worden onderzocht en op die manier moet aan het licht komen wat de agenten precies hebben gedaan. Dat is gisteren in de rechtbank besloten. Gisteren op Curaçao zijn 4 mensen overleden die waren besmet met het coronavirus. Het totale dodenaantal is daarmee opgelopen naar 99. Er liggen nog 78 mensen in het ziekenhuis, waarvan 33 op de intensive care. Zoals bekend zijn er 9 mensen naar Aruba overgebracht. Daarvan liggen er nog 5 op de intensive care en 4 in het gewone ziekenhuis. Het aantal positieve gevallen is gisteren gestegen met 41. Daartegenover staat dat 191 mensen hersteld zijn verklaard. Het totale aantal actieve besmettingen op Curaçao is daarmee onder de 2000 gekomen, namelijk 1912. Agua y corriente é essencial para nos vida diario. E pensei Aqualectra ta honra de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. Dr. Jerry Semper en epidemioloog Iralis Jansen zijn onlangs naar de gevangenis gegaan. Dat meldt de Extra. Ze hebben daar voorlichting gegeven over het proces van vaccinatie tegen COVID. Op 11 april heeft de helft van de gevangenisbevolking een vaccin gekregen. De andere helft van de mensen wilde nog meer uitleg krijgen. Dat hebben ze gekregen van de 2 medici. De hoop is nu dat er meer mensen in de gevangenis gevaccineerd zullen gaan worden. Er is sprake van een oplopend conflict tussen ziekenhuis CMC en laboratorium ADC, dat meldt de Extra vandaag. Het gaat om de vele testen die moeten worden gedaan tijdens de coronapandemie. Volgens het ziekenhuis rekent het laboratorium te veel kosten voor die testen. Ze willen uitzoeken hoeveel kosten er daadwerkelijk worden gemaakt per test. Daarnaast stelt de SVB volgens de Extra dat het ADC inderdaad de tarieven zou moeten verminderen. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. De Algemene Rekenkamer heeft de jaarrekening voor 2019 van Curaçao niet goedgekeurd. Er zou voor meer dan 200 miljoen gulden geld zijn uitgegeven zonder dat dat volgens de regels is verlopen. Het is niet de eerste keer dat de Algemene Rekenkamer de Curaçaose jaarrekening niet goedkeurt. Sinds 10-10-10 is het geen enkel keer gebeurd dat in eerste instantie de jaarrekening goed wordt gekeurd. Elk jaar weer moet de Rekenkamer lang vechten met de overheid voordat het goed op papier staat. In die zin, zegt de Algemene Rekenkamer, moet de overheid meer aandacht besteden aan good governance. 5 juni moeten weer de eerste cruiseboten naar Curaçao komen, dat meldt de Extra. Het is een uitkomst van overleg met onder meer minister Steven Martina van Economische Ontwikkeling en verschillende cruisebedrijven.
De wens van de cruisebedrijven is dat iedereen, zowel op het land als op de boot, die te maken heeft met zowel de passagiers als met de mensen die op de boot werken, gevaccineerd zijn tegen corona. Op die manier kan er weer op een veilige manier toerisme worden bedreven, aldus de cruisemaatschappijen. Curaçaose politie wil steun bieden aan alle slachtoffers van het coronavirus. Bijna iedereen op Curaçao heeft wel een vriend, familie of kennis die getroffen is door het virus. En de politie wil iedereen steun bieden in deze moeilijke tijd. Het gezamenlijke gebed zal worden uitgezonden tussen 7 uur 's avonds en 7:30 en is te zien op verschillende mediakanalen. Onder meer op de Facebookpagina van Extra. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.